Jongens, vandaag gaan wij mijn Brawl Stars account eens goed bekijken. En jullie een schatting laten maken van hoeveel mijn Brawl Stars account waard is. Met alle skins die ik in mijn leven heb gekocht. En de brawlers die ik heb. Nu is het zo dat je natuurlijk ook pins hebt en emotes. En daar heb ik vrij weinig verstand van. Ik doe gewoon even op zeldzaamheid ga ik denk ik alles na. En dan gaan we eigenlijk even kijken of wij unieke items hebben, ja of nee. Ik ga gewoon beginnen bij Shelly. En ik wil dat jullie graag meedoen in de reacties met opletten of er iets bijzonders bij zit. Omdat ik er zelf weinig verstand van heb. We gaan beginnen bij Shelly. We hebben sowieso trouwens alle knokkers, ja? Die hebben we. Dus ons account is al best wel wat waard, omdat we alle knokkers hebben. We gaan gewoon beginnen bij Shelly. Wat voor skins hebben we van Shelly? We hebben Bandita Shelly. PSG Shelly, die heb ik echt. Die heb ik met het toernooi toen destijds gewonnen. Maar volgens mij is het de meest makkelijke skin tegenwoordig om te krijgen. Squadbuster Shelly, omdat ik Squadbusters natuurlijk heb gespeeld. Ik denk dat veel mensen deze hebben. En dit is op zich wel een van de vetste Shelly skins, denk ik. Qua hoe die eruit ziet. Dan Sterren Shelly en Sheriff Shelly. Volgens mij kon je deze allebei krijgen van de mega boxen de laatste tijd. En verder kan ik ook geen Shelly skins krijgen. Kopen. Er zullen er vast een paar zijn. Maar die kan ik niet kopen. Ja, ik kan dan natuurlijk alleen de zilver en de gouden kopen. Maar dat gaan we niet doen. Dus zo zien mijn Shelly skins eruit. Laat weten welke jullie hebben. Dan gaan we over naar Nita. Hier hebben we ook aardig wat skins aan. We hebben de Panda Nita, Koala Nita en Walvis Nita. Allemaal dieren. Maar wij kunnen er zeker nog heel veel kopen. Twee zelfs voor 5000 bling. We kunnen de Shiba Nita nog kopen. En de Rushu Nita. Die ziet er eigenlijk wel heel vet uit als ik heel eerlijk ben. Is die nieuw? Weet ik niet of die nieuw is. En heb je deze ook? Ja... Maar deze kost 200 gems. Hier, deze kost zelfs 300 gems. Dat gaan we nog niet uitgeven. Maar van Nita hebben wij dus 4 skins. Ik denk dat ik er daar iets minder van heb. Omdat ik Nita zelf ook niet superveel gebruik. Maar ik denk niet dat hier ook een hele unieke skin bij zit. Dan ons Colt. Ik had hier toen een hele vet skin voor gekocht. Maar eigenlijk is die ook niet zo heel bijzonder, deze. We hebben maar 2 skins. We hebben Rockstar Colt en Duistere Engel Colt. Jeetje. Deze moeten we dus allemaal nog halen. Balling Colt. Deze kan ik in principe halen als ik wil. En de bananenkot heb ik ook nog niet. Dus zie je maar, ik heb nog echt heel veel te bemachtigen, jongens. We hebben maar 3 cold skins, oké. Okay. Boel hebben we volgens mij best wel veel, trouwens. We hebben Viking Boel, Touchdown Boel, Barbaren Koning Boel, Zwerfkat Boel en Noordse Plunderaar Boel. En dan nog steeds hebben we niet alles, want Boel heeft ook... echt insane veel skins. Dat ik deze niet heb, vind ik ook bijzonder. Die krijg je snel vaak uit de legendarische start-up, maar nog niet gekregen. Deze vind ik eigenlijk best wel vet. Alleen, ja, ook weer alleen gems. En om nou alleen maar gems aan skins uit te geven, weet niet wat ik daarvan vind. Deze was ik net te laat mee. Ik zat net te laat in het official creator-programma, helaas. Anders had ik deze ook nog aan jullie kunnen weggeven. Brock heb ik ook. Brock? Wacht. Wat? Brock. Nieuw kapsel Brock en strand Brock. Deze 3 lijken echt identiek op elkaar. Oké, okay, die vind ik niet zo bijzonder. Holdrock Brock. Hacker. En dan alle verschillende kleuren Brocks. En hier ook nog van de Battle Pass. En dan hebben we hier nog een Hulpsheriff Brock. En dan nog heb ik daar ook niet alle Brocks van. Het is echt insane. Oh, dit is Postbode Brock. Die kan je krijgen van een ranked. Oké, dat wist ik nog niet. Deze vind ik ook zo... Ik vind al die met die super grote hoofden, vind ik echt vet skins. Maar zo staat het ervoor met Brock. El Primo, dames en heren. Dat is mijn enige... enige knokker in de game die ik goud heb. En tot op de dag van vandaag snap ik niet waarom ik deze goud heb. Ik kan mij totaal niet herinneren dat ik dit namelijk heb gekocht. Echt niet. En we hebben dan deze ook nog allemaal, maar die gaan we niet gebruiken. Want we hebben natuurlijk SpongeBob El Primo. Maar ik weet niet hoe ik hier aan kom. Ik heb het gevoel, misschien dat toen gouden skins in de game kwamen, dat iedereen gratis 1 gouden skin kreeg. En dat het bij mij Primo is geworden. Ik weet het echt niet. Dus als iemand het weet, laat het weten in de reacties. Dan heb ik volgens mij een redelijk unieke skin. Deze van Barley, huisvrouw Barley. Ik had een keer opgezocht en ik dacht dat die uniek was. Weet ik niet zeker. Volgens mij is dit een van mijn uniekste skins. De rest is allemaal niet zo heel bijzonder die ik van Barley heb. We gaan er wel gewoon even iets sneller doorheen. Poco heb ik ook maar 2 skins van. Rosa heb ik 3 skins, maar deze skin bugt bij mij. Elke keer als ik deze skin aanzet, dan pakt hij gewoon deze skin. Dus ik weet niet wat daarmee aan de hand is. Dan komen we weer bij de SpongeBob skins. Jesse hebben wij... Oh, jeetje. Oké, we hebben van Jesse 1, 2, 3, 4, 5 skins. En ook dan kom je nog niet in de buurt
Ook Jesse heeft ontzettend veel skins. Maar ja, dit vind ik natuurlijk het leukste van SpongeBob. Dus die houden wij natuurlijk ook. Maar zo zie je maar dat wij nog heel veel kunnen kopen. Voordat wij eigenlijk een maximaal Brawl Stars account hebben. Dynamite hebben wij er ook 4 van. En nog lange na niet alles als ik zo zie. Nee, daar moeten wij nog heel veel van. We hebben Trainer Mike, Schimmel en Boomer Mike. Tik heb ik eigenlijk alleen maar de Brawl skin en Mr. Krabs. Verder heb ik er ook nooit iets van gekocht. Zeg ik ook niet al te veel over 8-bit. Daar heb ik alle skins van blijkbaar. In ieder geval die je hier kan kopen. Want ik weet dat 8-bit ook veel meer skins heeft. Maar wat hier staat, dat heb ik. Behalve natuurlijk de zilveren skin. Ik dacht dat ik veel Rico skins had. Rijk Rico, Rode Rico Chat, Soeverein, Bling en Edelsteen. Maar dan als je hier doorscrollt, kijk, 1, 2, 3... 4, 5, 6. Rico heeft zoveel skins, jongens. Een paar brawlers die hebben echt te veel skins. Dan denk ik van, geef andere skins ook een beetje hun plezier. Daryl, daar hebben wij de Dimson Daryl en de mascotte en de Plankton. Ik wou deze kopen, maar toen kwam Plankton net in de game. Dus toen dacht ik, ja, dat hoeft eigenlijk niet, want ik ga toch met Plankton spelen. Weer een SpongeBob skin. Penny hebben wij er maar 2 van. Oei, oei, oei. Daar kunnen wij deze 2 wel van kopen. We hebben heel veel bling. Laat weten in de reacties, jongens. Welke skins moet ik kopen van bling? Ik heb namelijk 22.000 bling. Ik kan best wel veel bling opmaken. Maar welke skins zijn nou echt heel vet om mijn bling aan uit te geven? Carl vind ik ook niet zo'n hele bijzondere brawler. Dus daar heb ik ook maar 2 skins van. En ik zou een 5.000 bling skin kopen, maar weet niet. Nog niet gedaan. Dan komen we bij Jackie. Ik heb maar 1 Jackie skin. Oeh. Dat is pijnlijk. Volgens mij wel de ladder Jackie skin, dacht ik. Weet niet zeker. Maar hier kunnen we ook nog heel veel verkopen. Voor Gus heb ik niet eens een skin. Gewoon niet. Dat is ook bijzonder. Van Bo heb ik 2 skins. Waarvan deze ik vroeger heel vet vond. Maar volgens mij is die niet meer zo bijzonder. Ems heb ik zilver. En ook nu vraag ik me af hoe ik daaraan kom. Echt waar, jongens. Geen idee. Die zou ik goud kunnen halen voor 5000 munten. Gaan we niet doen. Stu heb ik 1 skin. Dat wist ik niet eens. Maar die is op zich niet heel anders dan zijn normale skin. Piper daarentegen. Nou, bij Roze Piper, Cupido en Athena Piper. Athena Piper vind ik echt gruwelijk. Maar de 3 skins die je voor 5000 bling kan kopen van Piper vind ik ook heel vet. Dus als je die hebt, die is voor jou. Dan Pam. Ja, wie gebruikt Pam? Ja, laat boeien. Frank hebben wij ook redelijk wat skins. Hobbewoner, DJ, Geestrider en Prehistorische Frank. En daar moeten wij nog 3 skins van. Of 2 skins en hebben we daar ook alles van. BB zitten we op 4 skins. En die heeft ook nog echt heel veel. Vooral veel die gems kosten. B hebben wij eigenlijk ook best wel veel skins. Maar die heb ik volgens mij allemaal gekregen uit een drop. De Megakever. En die vind ik op zich allemaal wel vet. Ook de gouden Neko B. B-Bite. Ja, die vind ik op zich allemaal wel vet. Alleen B is niet per se een hele populaire brawler op dit moment. Dan hebben we Nani. Oh, ik heb geen enkele Nani skin. Gewoon geen 1. En er is er wel nu 1 in de shop blijkbaar. Die vet is. Maar ik heb gewoon geen enkele Nani skin. 1 van de weinige knokkers waar ik dus geen skin voor heb. Dan Edgar. Hebben we er ook maar 2 van. En de rest hier kost 149 edelstenen. 300 en 200. Dus die koop je ook niet zo snel. Griff heb ik laatst enige skins. Hier, daarom. Waarom krijgt Griff niet een paar skins erbij? Zeg maar, Rico en Brock die hebben zoveel. Kom, gun Griff ook wat. Van Grom hebben we ook maar 1 skin. Oh, nee, we hebben niet eens een skin van Grom. Jongens, zie je? Oh, dit ziet er niet goed uit. Bonnie denk ik trouwens ook niet, nu ik erover nadenk. Oké, er zijn dus al 4 brawlers waarbij ik eigenlijk nog een skin moet kopen. Misschien dat ik deze dan ga kopen, zodat ik nog in ieder geval iets aan skins heb. Deze ziet er op zich wel vet uit. Dan hebben we Gil. Daar heb ik ook maar 1 skin voor. Zo zie je maar, jongens. Oh, ik moet nog zoveel skins kopen. Colette heb ik er ook maar 1 van. Deze heb ik wel met edelstenen gekocht. Ik vond deze wel leuk. Belle hebben wij er ook maar 1 van. Ash hebben we er ook maar 1 van. Oh, ik moet nog zoveel bling sparen. Lola hebben we er 2 van. Oké. Okay. Sam heb ik er 1 en hebben we ook nog heel veel ruimte voor. Mandy hebben wij er ook 1. Macy hebben we er 1. We hebben voor alle skins bijna wel in ieder geval minimaal 1. Oh, van Henk heb ik ze allemaal. Allemaal. Die kan je niet eens zilver kopen. Nou. Vet, dan heb ik van Henk alles. Dan hebben we Pearl. Daar heb ik er geen 1 van. Larry en Larry heb ik er 1 van. Angelo, daar heb ik er alles van. Behalve de zilveren en de gouden. Barry heb ik alles van. Maar ja, die heeft ook maar 1 skin. Wow, Mortis heb ik er veel gek. We hebben Rockabilly Mortis. Heer Mortis. Nachthek Mortis. Misdadige Mortis. Strandganger Mortis. Gala Mortis. Octo Mortis. We hebben alleen de mecha niet. Wow, ik heb echt veel van Mortis. Dat wist ik helemaal niet. En die hebben we level 11. Dat vind ik vet. Tara hebben wij er 2 van. Jean hebben wij er ook 2 van. Max heb ik er 5 van. Oké, okay, en dan moeten we nog een paar van. Meneer P. 3. Deze is eigenlijk wel vet, hè. Misschien dat we deze met 5 bling moeten kopen.
Laat het weten in de reactie. Dan hebben we Sprout. Die skins vind ik allemaal gewoon... Ik vind Sprout gewoon niet een leuke knokker. Dus daarom koop ik dat eigenlijk niet. Het kan wel, maar koop het niet. Daar hebben we één skin van. Byron. Ook maar eentje. Squeak. 2. Lou. 2. Ruffs. 0. Bus. Hebben we er ook 4 van. Ik vind het jammer dat ik niet die Godzilla heb, man. Ja, ik heb deze Godzilla, maar voor mij had je er nog één. Fang hebben wij er 2 van. En ook deze skins bijvoorbeeld. Ik vind ze allemaal zo saai. Lee, ik vind deze skins allemaal een beetje saai. Dus daarom heb ik die niet gehaald. Dan hebben we Eve. Daar hebben we niks van. Janet hebben we er eentje van. Otis hebben we er ook eentje van. Die hebben we gekocht. Die vond ik vet. Buster hebben we ook eentje van, omdat ik die vet vond. Hey, hebben we gekregen uit een drop. RT heb ik gekocht. Willow hebben we er ook geen enkele van. Dan moeten we ook gewoon nog kopen. Dark. Daar hebben we alle skins van. Maar ja, die heeft er ook maar één. Chuck hebben we er eentje van. Charlie hebben we er eentje van. Miko, die hebben we allemaal. Behalve de zilver en de gouden. Melody hebben we er eentje van. Lily heeft er één. Clancy heb ik ook alles, maar die is net nieuw. Mo hebben we ook alles, die is ook net nieuw. En dan komen we aan bij de legendarische knokkers. Dus ik ben heel benieuwd wat ik hier wel en niet heb. Spike hebben wij 2 knokkers van. Ik wil altijd al die poep kopen. Maar ik heb het gewoon nog niet gedaan. Ik weet niet waarom. Ik wil hem denk ik kopen als hij een aanbieding is. Dan Gro. Hebben wij er 2 van. Deze heb ik echt al heel lang. Ik weet niet of die een beetje uniek is eigenlijk. Dat weet ik dus niet, omdat ik al zo lang heb. Leon hebben we ook echt super saaie skins voor. Maar ik vind dat die ook maar hele saaie skins eigenlijk heeft. Behalve de Mecha Leon natuurlijk. Vind ik ze verder een beetje saai. Dan Sandy. Daar hebben wij best wel wat skins voor, omdat ik die vroeger heel leuk vond. Nachtmerrie Sandy en alle Brawl Pass skins natuurlijk. Dan hebben we Amber. Daar heb ik deze voor gekocht laatst. Die vond ik wel vet. Mac hebben we gekregen via die SpongeBob aanbiedingen volgens mij. Dat vond ik ook wel een vette skin. Surge. Ja, die moesten we kopen, die bananen natuurlijk. Die was vet. Chester hebben we er 2 van. Cordelius hebben we 1. En die vind ik gewoon de vetste skin die Cordelius heeft. Dus daarom heb ik die genomen. Kit. Daar heb ik deze van gekocht laatst. Omdat ik dacht, Kit is gewoon een vet knokker. En die moeten we gewoon halen. En dan hebben we nog Draco. Zieke skin. Nog steeds zieke skin. De laatste video over gemaakt. Daar ben ik heel blij mee. En Fang hebben we ook natuurlijk alle skins, omdat die ook nieuw is. Dan hebben jullie een beetje kunnen zien hoeveel knokkers ik... hoeveel skins ik voor knokkers heb. En dat ik nog ontzettend veel moet. Nu is mijn vraag aan jullie. Welke skins zal ik kopen met mijn ding? Ik weet het niet. Ik denk de top comment, die ga ik sowieso halen. Deal met jullie? Oké, dan wil ik jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Voor het je tot doen. Blijf omhoog. Abonneer op mijn kanaal. Zie ik je morgen weer bij een gloednieuwe video.